Goeie. Had Jim tipt. Net hier. Hoe kom je hem hier dan bij? Wij zijn aan het toeren voor heer, want we zijn goeies aan het draaien. Ja. En ik zie je wat op een stoep staan. Ja, dat zit er al een paar weken. Ja. Dus ik dacht, Jim bent tipt. Ja, dat hindert niks. Maar nee, dat zit hier al een paar weken. Wij zijn aan het naaien voor de goeie mollekapjes. En dan hebben we ook goed, dan hebben we het over traaien katoen. Zodat mensen net al die synthetische stoffen meer naden. En hoe ben je op dat idee gekomen? Omdat we zelf leuke mollekapjes hebben. Daar werd het uiteindelijk om te doen. Maar ja, toen kwamen er van 1 lapje kwamen er 12 lapjes. En op laatst hingen we 20 lapjes. En we vonden ze al heel leuk. En we gingen in feest te vallen. En zo ben we begaan, dan kunnen we wel verhoren naaien. En ja, en dan maken we ze verkeerd, En we kennen ze wat wij aan. We hebben proteïne aan. Maar, en toen dachten we, dan maar we een goed doel hebben. Dus dan dachten we, doen we dat erbij. En je had het heel die toer wij. Waar binnen wij? Nou, mijn boervrouw die heeft er echt bij. Dus eigenlijk, maar we daar even heen. Dove. Ja. Maar dan maak ik even wat aan de voeten. Wat is dat nou? Ja, dit doet er net alle jaar op, hè? Nou, ik monteer wel wat, maar we maken alleen wat filmpje. Ja, dat is. Je moet altijd grondmateriaal hebben. Mooi, nou maar even moeten komen. Wij doen alles bij de bak, via de telefoon. En wij communiceren steeds zo. En dan geven we weer het fietskanaal jou together. En dan halen we weer naar je lapjes. Nou, goeiemiddag. Goeiemiddag. Jou bent dus ook onderdeel van dit initiatief. Ja, uw gekkigheid. Gewoon, uw gekkigheid is begonnen. En nou ja, nu is het een beetje een verslaving. Dus ja, ik weet niks aan dat. Is het leuk om te doen? Ja, iedereen heeft zijn hobby's. En elke gek zijn gebrek. Nou, Wies, misschien is het ook wel even leuk om te vertellen. Mijn broer, haar dochter, en die woont in Ierland. En die kwam thuis met leuke lapjes uit Ierland. En zij is het eigenlijk begaan. En toen waren ze nog maar krek thuis, 14 dagen had ze gewest. Want zij woont in Ierland. En toen hebben we together naar Jan Sikkers west. En Jan Sikkers kennen ze staren gewoon al, want we komen daar haast alle weken voor jou ook hier om weer naar je lapjes te halen. Want het gaat overal heen. De Friese vlaggen rent in Utrecht en die rent in Scheveningen, die rent in Haarlem. Het is gewoon hartstikke leuk werk. Maar zo ben we eigenlijk begaan, omdat we zelf wat leuks hebben gewonnen, hè? Ja, we zitten in bezigheid met zijn trein thuis, want de oudste die moest in quarantaine zitten. Dus nou, wat is er dan net mooier om bezigheid te hebben in een huis. Nou. En zo maakt je van wat negatiefs, wat positiefs. Ja, tuurlijk. Ja, want ik bedoel, net hier vindt het leuk om mollekapjes te dragen. Dat vinden je mensen leuk. Maar als het u zo sjokst, dan vindt het wel leuk, want we halen hier leuke motiefjes en er zit vooral hier wel wat in. En je word je riek van, neem ik aan? Nee, dat gaat naar de voedselbank. Dus alles wat we ermee verdienen, dus wat we verkocht hebben, we hebben een proteïne, dat heb ik al verteld, hè. Maar alles wat we ermee verdienen, daar keer je weer eten voor en dat gaat haast naar de voedselbank. En wat van lapjes horen, die ik naar de voedselbank. Tenminste, als moelkapje.